Goedenavond allemaal, van harte welkom in dit Alzheimer Café. Vanavond hebben we een hele bijzondere uitzending of opname, want we hebben een gedeelte live met publiek binnen de coronaregels. En het wordt tevens opgenomen. Dat gaan we vanaf nu voorlopig elke maand zo doen. Dus dat betekent dat elke maand de donderdag nadat het Alzheimer Café live is geweest, dat het te zien is op Pelemaas TV. Vanavond hebben we een hele bijzondere uitzending, of Alzheimer Café, want we hebben een heel mooi onderwerp. Het onderwerp van vanavond is dementie binnen andere culturen. En we hebben twee hele bijzondere gasten. Ik moet even op mijn briefje blijven kijken, sorry heren. Zakaria Kehili, die is directeur van Stichting Diversiteit in Zorg. En de heer Hatsian Kataloglu. En hij werkt samen met de Stichting Diversiteit in Zorg. En daar gaan we straks meer over vertellen. Eerst even een kleine inleiding over het onderwerp. Ik zal onszelf nog even voorstellen. Katrien is vanavond weer bij ons als gespreksleider. Ikzelf, mijn naam is Nicole. En de coördinator van het café is uiteraard ook aanwezig, Joke Halmans. Namens tevens een aantal hele trouwe gasten. Ja, ik kom bijna niet op mijn woorden, sorry. Katrien, jij wil eerst even een korte inleiding geven op ons onderwerp van vanavond. Maar eerst wil ik nog even zeggen dat het geweldig is dat we en live gaan en live met de uitzending via Pelemaas TV. Dus, even wennen, hè? Ja, we zitten weer met een microfoon, want we hebben de andere microfoon nodig voor onze gasten. Dus vandaar dat wij even een duo-microfoon hebben. En we zijn allebei getest, negatief, dus corona-proof, zullen we maar zeggen. Oké. Nou goed, wat Nicole ook al aangaf, is dat we het hebben over dementie binnen andere culturen. En als je dan gaat kijken op de site van de gemeente Venray, dan zie je mensen met een migratieachtergrond. Als je daar naartoe klikt, naar de nodige klikjes, kom je daar op terecht. Maar wat is nou een migratieachtergrond? Ja, ik dacht, daar ga ik toch zelf even opzoeken. En mensen met een westers migratie zijn inwoners met als herkomst een van de landen in Europa, Noord-Amerika en Oceanië, Indonesië of Japan. En niet-westerse inwoners met een migratieachtergrond komen uit Turkije, Marokko en Suriname. Nou, vanavond hebben we te maken met Zakaria. In ieder geval... Ja, Nicole heeft je al een beetje voorgesteld. Zou je wat meer kunnen vertellen van wie is Zakaria en waar kom jij vandaan en diversiteit in zorg? Ja. Mijn naam is Zakaria Kehili. Ik kom zelf uit Eindhoven. Ik ben geboren en getogen in Veghel. We hebben sinds iets meer dan 2 jaar een kantoor hier in Venray, waar we doen begeleiding en ondersteuning en kleinschalige thuiszorg. En we hebben een kantoor in Veghel. En wij zijn eigenlijk gespecialiseerd in mensen begeleiden van eigenlijk allerlei Arabische culturen en Turkse culturen. En dus niet-westerse migranten, om maar zo te zeggen. Ja. En Zakaria, wat heb jij dan voor een opleiding bijvoorbeeld gedaan? Heb je speciaal iets gedaan in deze richting? Nee, niet speciaal. Ik kom zelf uit de financiële wereld. Ja, maar mijn zus die is eigenlijk als oudste dochter van migranten. Ik bedoel, alle oudste kinderen eigenlijk moesten vroeger altijd de papieren voor hun ouders regelen, met ouders mee naar afspraken. En daar kwamen altijd ooms en tantes en alles bij. En ja, zij heeft dat een jaar of 20, 25 vrijwillig gedaan. En toen haar kinderen ouder waren, ik denk langer trouwens, een jaar of 25 vrijwillig gedaan. En toen haar kinderen ouder werden en naar school gingen, is ze eigenlijk via voor zichzelf begonnen eigenlijk om mensen te begeleiden en ondersteunen. En toen ben ik erbij gekomen eigenlijk om... Oh, sorry. Toen ben ik erbij... Ja, zo beter? Ja. Toen ben ik erbij gekomen om eigenlijk met administratie te helpen. Alleen,
ja, nu zijn we met 12 medewerkers en 2 kantoren verder. 4 jaar nu in totaal. En wie heb je nou in de zorg? Heb je nou mensen die alleen begeleiding geven of ook mensen die verpleegkundigen zijn en dergelijke? Ja, we hebben verpleegkundigen en ambulant begeleiders in dienst. En dus we doen thuiszorg en begeleiding en ondersteuning. We hebben 3 verpleegkundigen en 1 wijkverpleegkundige. En ongeveer 7 of 8 vaste begeleiders en nog 4 freelancers. Die heb ik dan niet meegeteld. En zijn dat mensen met een migratieachtergrond? Zijn het zelf mensen uit Turkije, Marokko? Ja, we hebben Somalische collega's, Turkse collega's, Marokkaanse collega's, een Syrische. En ook 2 Nederlanders dan. Jan is onze hoofdverpleegkundige, zeg maar. Niveau 5, 6 zelfs. En die is ook leraar verpleegkunde. Dat deed hij voorheen nog een paar dagen in de week. Ook via onze stichting op het ROC. En dat eigenlijk. Het is eigenlijk met allerlei culturen en achtergronden. Ja. En hoe komen mensen bij jullie terecht? Nu vooral via mond-op-mond reclame. Vooral in Venray. En die melden zich aan bij ons en dan kijken we wat het is. Vaak is het, als het zorg is, het via de zorgverzekeraar of via de WLZ. En als het begeleiding en ondersteuning is het vaak via de WMO. Kun jij WLZ eventjes omschrijven? Want voor ons is het snede koek, zeg maar. WLZ is de wet langdurige zorg. Dus dat is echt wanneer je 24 uur zorg ongepland nodig hebt. Dus denk aan inderdaad mensen die dementerend zijn, die veel zorg nodig hebben. En dat wil eigenlijk zeggen, WLZ, het woord zegt het al, langdurige zorg. Dus met de veronderstelling dat het niet in de komende paar jaar beter gaat worden. Ja, dus echt verblijvend. Ik stel voor dat we heel even ook kennis gaan maken met Hatjan. Vertel eens, want ik heb begrepen dat jij linksom of rechtsom een connectie hebt met Stichting Diversiteit en Zorg. Maar vertel eens eerst wat over jezelf. Mijn moeder is dement geworden en mijn vader die is 24 uur bij haar. En op een gegeven moment zie je gewoon dat het gewoon dat hij veel te veel overbelast wordt. En ondertussen, toen we dat constateerden, maakten we kennis met Catharine. En die heeft ons in contact gebracht met Zacharia, dat is een bedrijf. En hij heeft snel genoeg zorgverleners ingeschakeld die mijn moeder 2 keer in de week bezighouden met een bepaalde activiteit. Dus zodoende zijn wij elkaar leren kennen. Zo kom je toevallig bij iemand uit en via. En als je dan ziet dat het geweldig werkt, dan vind je, hoe zeg je dat? Dan is dat geweldig. En wat is volgens jou de toegevoegde waarde van de zorg die de Stichting Diversiteit en Zorg levert? Nou, mijn ouders krijgen andere soort energie, zeg maar, als de dames van Stichting Diversiteit en Zorg zijn geweest. Ze houden mijn moeder bezig en mijn vader die vindt dat ook helemaal geweldig. En die kan ook heel even gas terugnemen. En als de dames dan weg zijn en ik kom dan thuis van het werk of zo, of van iets anders, dan probeert mijn moeder al dingen te vertellen van wat ze allemaal hebben gedaan, zeg maar. Dus, om dat te zien is, ook, ik herhaal het woord alweer, geweldig. Ja. Misschien heel even voor de duidelijkheid. Jullie zijn aan mij gekomen en zo via diversiteit en zorg. Maar dat heeft te maken omdat ik trajectbegeleider ben van hulp bij dementie. Dat de mensen dat heel even in de thuissituatie weten, Hatjan. Ja, precies. Maar als je kijkt nou voor jezelf, van wat ervaar jij nu dat stukje aanwezig is van in dit geval Neslihan, hè, zo heet die medewerker van diversiteit en zorg. Wat ervaar je daar zelf van? Het doet mijn ouders goed. En als ik dan zie dat er toch weer, als iemand dement begint te worden en je ziet
het gedrag veranderen, dan begin je zelf ook een beetje neerslachtig te worden, zeg maar. Omdat het heel lang duurt voordat je een antwoord krijgt en voordat ze in de MRI-scanner terechtkomt. En tegen de tijd ben je zelf ook neerslachtig. En als je dan bijvoorbeeld in die procedure mensen leert kennen en ja, bijvoorbeeld Nislian, die komt dan bij ons op bezoek, dan is dat gewoon een nieuwe energie en die weet hoe ze ermee moet omgaan. En ja, dat is dan dat doet mij ook goed om dat zo te zien. Dus zo ervaar ik het zelf, zeg maar. Het doet gewoon goed om te zien dat er mensen in de maatschappij gewoon bezig zijn met je moeder en ook indirect met je vader. Dus, want ik kan er niet 100% erbij zijn. Dus ja, ik ben al lang blij dat anderen erbij kunnen zijn. Ja, want jij bent zelf gewoon werkzaam in het leven, zeg maar. Ja, hè? precies. Jouw andere broers, ja, die doen op hun manier ook wat. Hè? Ja. Maar wat een hele goede regeling is, en dan is dat jouw schoonzus ook heel veel mantelzorg verleent. En dat is misschien wel iets, ook een vraag naar jou toe. Van, goh, merken jullie in de maatschappij dat de vraag om hulp bij de migratieachtergrondmensen, dat niet zo makkelijk verloopt als bij de westerse? Ja, dat merken we zeer zeker. En dat heeft denk ik te maken sowieso omdat het natuurlijk, nou bijvoorbeeld zijn familie heeft bijvoorbeeld geluk dat ze via jou die aanvraag konden doen en alles. Maar als je ziet hoeveel papieren je moet invullen en hoeveel wegen je moet bewandelen voordat je hulp hebt gevonden en hulp krijgt en hoeveel tijd er overheen gaat. En daarbij nog eens is het ook heel moeilijk. Zijn ouders spreken Turks hè, en zijn moeder, ja, die is niet immunitair, die spreekt al geen Nederlands. Weet je, er zijn heel weinig de organisaties zeg maar, die echt Turkse medewerkers hebben of echt zeg maar, cultuursensitief werken. En ja, als je hier in Venray kijkt bijvoorbeeld, is er volgens, nou, naar mij weet ik net dat er misschien nog eentje bij was. Naar mij heet het, ja, hier in heel de omstreken niet één. Ja, en dan is het voor mensen al moeilijk om ja, een Nederlandse stichting of organisatie te vragen. En het heeft niet alleen met taal te maken, maar het heeft ook met begrip te maken en met cultuur te maken. En ja, daar gaat het vooral om. Dus dan is het heel moeilijk. En ja, we zien dat niet alleen bij dementerenden, maar ook bijvoorbeeld bij... nou, we hebben bijvoorbeeld een aantal Syrische cliënten en die zijn, ja, die hebben een beperking. En je ziet gewoon dat zij ook bij de reguliere zorg, om maar zo te zeggen, ja, daar komen ze ook niet uit de voeten. Dat is voor die mensen zelf niet fijn, maar je ziet dat ook dat het voor de medewerkers van die zorginstelling ook niet fijn is, omdat ze hun niet begrijpen. En ja, de hele denkwijze is ook anders. Dat is ook natuurlijk wat Hatja net zegt. Het komt ook helemaal niet op. Vaak denk ik in mensen, en dat snap ik ook wel, om überhaupt te gaan googlen wat is er eigenlijk ja, dat klopt, allemaal. Dat klopt, en je komt in een situatie terecht en daar probeer je je maar in te redden. Ja. En dan moet er maar net zo'n Catharine of iemand anders op je pad komen die je een beetje wegwijs maakt in alles. Ja, dat lastig. Klopt. Dat is het juist vaak. En ja, daarom proberen wij ook met andere zorginstellingen contact te leggen, weet je, om die doorverwijzing maar te krijgen. Ja, je ziet dat helaas nog niet veel gebeurt. Terwijl dat ik weet gewoon dat er heel veel mensen, ja, behalve met dementie ook, heel veel mensen zorg nodig hebben. En ja, weet je, de familie wordt ermee belast. Kijk, en natuurlijk is het ook in onze cultuur, om het zo te zeggen, is het natuurlijk ook vanuit je eigen land, vanuit je cultuur, dat je zelf voor je ouders zorgt. Maar we leven nu in een maatschappij dat kan eigenlijk niet meer. Want ja, je bent zelf aan het werk, moeder is vaak aan het werk, kinderen gaan naar school, kinderen hebben een bijbaantje. Dus die hebben geen tijd. Iedereen woont apart. In Marokko, Turkije of zo wonen ouders ook soms, best wel vaak nog, bij hun kinderen. Vooral als ze ziek worden gaan ze bij hun kinderen wonen. Maar ja, we leven in Nederland en hier gaat dat niet. Dus iedereen houdt zijn eigen woning. En dan, ja, je ziet eigenlijk, wat jammer is dat je ziet dat eigenlijk, ja, wat ik altijd zeg, wat wij proberen te doen is eigenlijk het ontzorgen. Hè? Dus we ontzorgen eigenlijk, we nemen de zorg over, maar we ontzorgen ook de familie. Want ja, we zorgen ervoor dat zij gewoon hun eigen leven kunnen leiden en ook mee kunnen draaien in de maatschappij en niet beperkt worden doordat ze iemand met een beperking hebben en zelf ook beperkt worden. Ja. Het voordeel is dus de eigen taal al. Daar begint het al mee. Ja, eigen taal en ook de cultuur. Kijk, je ziet wel dat organisaties bijvoorbeeld proberen iemand te begeleiden met een tolk erbij. Ja, dat gaat bijna niet, want je kan niet met iemand de diepte in.
Snap je? En je moet ook bepaalde dingen begrijpen. En je moet ook, als je bij mensen thuis komt, je hebt ook met een bepaalde cultuur te maken. Hè? Dat is niet alleen taal. Dus dat, daar gaat het vaak om. Nou, stel ik misschien een hele moeilijke vraag nog heel eventjes aan Zacharia. Jullie geven begeleiding, maar stel dat iemand naar een dagbesteding wil gaan. Ja. Het taalprobleem is toch een beetje een punt. Geven jullie dan ook begeleiding binnen die dagbesteding om in ieder geval mensen op gang te helpen? Want dat lijkt me ook wel een functie die toereikend kan zijn. Ja, we zijn dagbesteding hier in Venray en omstreken aan het onderzoeken. Maar ja, dagbesteding moet je gewoon groepen hebben. Dus je moet eigenlijk eerst een groep hebben voordat je überhaupt kunt starten en een locatie moet hebben. Want je moet natuurlijk weten hoe groot de locatie moet zijn en hoe groot de groep kan zijn. Maar wat wij nu doen, is zoals we bij Artsan doen, is de begeleiding en ondersteuning eigenlijk ook een soort van dagbesteding maken. Dus we gaan echt met iemand iets doen. Dus we nemen de persoon mee, bijvoorbeeld wandelen. Bij zijn moeder bijvoorbeeld gaan we kijken naar Turkse kranten of foto's van vroeger. Dus het is ook wel, of samen koken, mijn collega's doen ook wel eens samen koken, een cake bakken of iets. En dat is ook wel eigenlijk iets van dagbesteding, begeleiding. Ja. Maar ik doe ook een beetje op van iemand kan naar een reguliere dagbesteding, gewoon met westerse mensen, laat ik het zo omschrijven. Ja, als wij daarvoor uitgenodigd worden en dat mag, dan doen wij dat heel graag. Oké. Zeker, absoluut. Want dat vind ik ook een hele belangrijke, want vaak struikelt het op zoiets van, goh, je beheerst de taal niet. Wat wordt er bedoeld met een bepaalde aanwijzing die iemand geeft? Ja, dat klopt. Alleen wat wij veel zien, we hebben bijvoorbeeld, het gaat niet over dementie, maar bijvoorbeeld over iemand met een zware beperking. We hebben bijvoorbeeld een aantal Syrische cliënten en die wilden hun kinderen ook naar een dagbesteding brengen. Die kinderen zijn gehandicapt. Nou, wat zie je dan? Die komen daar aan. En we komen ook uit Veghel natuurlijk, heel veel kerken en omstreken. En hier ook natuurlijk. En dan komen ze binnen en dan zien ze bijvoorbeeld al een kruis hangen. En die mensen, die weten niet natuurlijk. Die denken beter dan van, waar breng ik mijn kind naartoe? En die zien bijvoorbeeld dat er wel rekening wordt gehouden met de Nederlandse cultuur, maar niet rekening wordt gehouden met hun eigen cultuur. Net als er wordt kerst gevierd, er wordt Sinterklaas gevierd, snap je? Dus dan worden die mensen al bang van, dat hun kinderen zeg maar een andere opvoeding gaan krijgen. Want ze willen toch wel, het hoeft natuurlijk niet helemaal, ze willen niet erg, maar ze willen vaak ook wel dat er rekening wordt gehouden met hun eigen cultuur. Maar als jij 10 cliënten hebt in je dagbesteding, dan kan je niet met één persoon dan bijvoorbeeld, ik noem maar iets, suikerfeest gaan vieren of zo. Dat is bijna niet te doen. Snap je? Dus dat is vaak die mismatch. Ja. Dat is wel ingewikkelde materie eigenlijk. Want volgens mij willen heel veel mensen eigenlijk elkaar wel helpen. Maar het is dan ook moeilijk om elkaar op de juiste wijze te vinden. Ja, maar dat komt ook omdat er gewoon... mensen weten elkaar niet te vinden. En het doorverwijzen gaat nog niet goed genoeg. Ja, ik heb eigenlijk altijd een beetje het idee gehad... maar ik denk dat dat een verkeerde aanname was... dat mensen van andere culturen, zal ik maar even zeggen... ik schaar even iedereen onder één kam... het ook veel liever binnenshuis houden. Maar dat is eigenlijk helemaal niet altijd zo. Dat is wel een klein beetje en dat heeft te maken met ook wel een beetje met schaamte nog. Omdat je vanuit onze cultuur voor je ouders moet zorgen. Dus het is ook wel een drempel om hulp te gaan zoeken. Snap je? En dat is al heel moeilijk. En als het dan ook nog eens niet helemaal aansluit, dan wordt het al helemaal moeilijk. Dus vaak zien wij ook als wij komen en ze zien dat we de cultuur begrijpen en ze zien dat we de taal spreken en we kunnen die mensen de diepte ingaan. En de mensen zelf die we begeleiden zijn vaak ook heel erg blij als we komen. Hè? Snap je? Omdat ze gewoon ook iemand van buitenaf hebben. En je kunt ook niet zomaar iemand sturen, hoe raar het ook klinkt. Bijvoorbeeld in Turkije heb je, ik weet niet hoe het met andere landen zit hoor. Maar in Turkije bijvoorbeeld het ene extreem en het andere extreem. Bijvoorbeeld de ene is extreem islamitisch. En de andere die loopt gewoon op het terras bier te drinken en te feesten in bikini, weet ik veel. Dus er is ook er moet iemand zijn die verstand heeft van wat er gaande is, om daar een soort middenweg, niet kwetsende middenweg te zoeken voor de mensen bij wie ze komen, zeg maar. Ja, wellicht zeker in het geval van dementie, waarin mensen natuurlijk ook wel soms een stukje, als het ware, teruggaan in vroeger. En dan is het alleen maar moeilijker om nog meer om je heen te zien wat niet past. Ik denk ook gewoon dat de informatie veel beter moet. De informatie, als je nu gaat kijken ook hoe de informatie gericht wordt, die is niet echt voor andere culturen. Weet je, die is nog steeds eigenlijk voor, ik noem het maar de standaard Nederlandse cultuur. Ja, en daardoor is dat ook natuurlijk zo. Ja.
Wat zou voor jou of jouw familie helpend zijn in deze, als je het daarover hebt, hè? Gewoon nadenkend van, goh, waar kunnen wij Westerse, als het ware, behulpzaam in zijn? Heb je dan een idee daarin, Hartjan? Ja, het is... ik heb daar eigenlijk nooit over nagedacht, omdat... Wat ik eerder heb gezegd, ik ben ook maar in de stroming gegooid met dat jij af en toe een stokje deed uitreiken, zo van pak maar even vast. Dus ik heb daar eigenlijk nooit over nagedacht. Maar je moet de mensen wel persoonlijker benaderen, zeg maar. Dus wat jij zei, mond-op-mond reclame. Mensen hebben gehoord dat mijn moeder dement aan het worden was. En toen zijn er groepen langs geweest, zo van, hey, wij kunnen zorg leveren. Maar het ging zo in die onofficieel allemaal. Dus misschien is het handig om toch via de officiële weg ook tussen de mond-op-mond reclame daartussen terecht te komen. En dat je mensen zo makkelijk en luchtig kunt uitleggen wat de voorzieningen zijn in Nederland. Want ik wist bijvoorbeeld helemaal niet over een PGB of WLZ, allemaal dat soort dingen. Ineens kwamen al die termen en zo en ik dacht van, nee, dat is helemaal geweldig. Maar voorheen wist ik dat niet. En het is gewoon, ik ben nog steeds aan het denken van, hoe moet je zo'n iemand als ik, de kinderen van de eerste generatie, bij ons was dat gastarbeiders dan, hoe moet je die wakker maken van dat er van die voorzieningen zijn in Nederland? Ik ben er nog steeds over na aan het denken, maar ik weet het eigenlijk niet. Want je verdiept je pas ergens in als je in de situatie zit, zeg maar. Ja. Dus het komt er eigenlijk op neer dat, als het ware, bij de huisarts begint in feite al van wat kun je aan zorg eventueel krijgen. Ja. Hè? Nou zijn jullie doorgestuurd door de geriater naar hulp bij dementie en zodoende dat er een lijntje gelegd wordt. En dat is dan ook weer het voordeel om de sociale kaart te kennen. Maar er ontstaan heel veel nieuwe eilandjes van zorg. Hè? Maar daarom is het ook zo belangrijk te weten van dat daar ook voor de migratieachtergrond mensen, dat daar ook de nodige zorg aanwezig is. Wat ook is natuurlijk, kijk, de meeste cliënten, wij zeggen altijd, wij geven praktische zorg. Kijk, bijvoorbeeld met de Nederlandse cultuur kun je bijvoorbeeld, daar red je het wel mee om bijvoorbeeld bij begeleiding, bij iemand 1 keer in de week langs te komen, bepaalde opdrachten mee te geven en dan te laten doen. Maar in onze cultuur, moet je echt iemand bij de hand nemen. En vooral, natuurlijk met de taal en vooral met een beetje schaamte en ook vooral dat, ouders voelen zich toch altijd, een beetje, op het begin vooral, dat merken we altijd, schamen zich een beetje dat een zoon van iemand anders ze komt helpen, of een dochter van iemand anders komt helpen. Die denken van, als mijn dochter maar zo, als mijn zoon maar zo. Maar als ze zien van, dat hun kinderen ook, minder last hebben, en ook vrolijker worden en ook blijer zijn als ze hun ouders zien, dan zie je dat het gaat werken. Dus daar heeft het ook mee te maken. En het is totaal onschuldig. Ik bedoel, uiteindelijk kom je erachter. Dat is voor mijn vader ook precies hetzelfde geweest. Eerst was er een hele hoop schaamte. Dat vertelde hij niet natuurlijk. Ja. Maar nou vertelt hij tegen bezoek van, er komen dames, jonge dames die mevrouw, die dingen doen met mevrouw, zoals Jenga spelen, breien, zeg maar. Dat soort dingen. En dat vertelt hij. En eerst had hij dat nog nooit gedaan, zeg maar. Eerst had hij dat nooit gedaan, bedoel ik. En nou begint hij steeds losser te worden, omdat hij komt erachter, ook via die dames, dat ze naar heel veel mensen gaan. En dat niet hij de enige is die met het probleem zit, zeg maar. Want nou zijn jullie hier aanwezig, hè, in het Alzheimer Café Venray, in de Kempaan. Is het nou ook dat jullie ook dit zo verder gaan vertellen van, goh, dat is misschien iets waar ook mensen met een migratieachtergrond wat aan kunnen hebben, om informatie ergens te halen, zoals een Alzheimer Café? Ja, zeker, zeker. En ook naar een organisatie voor waar jij voor werkt. En we zien gewoon dat dat ook veel makkelijker is. Hè? Want dat is de eerste stap al, die administratie die ze moeten doen. Hè? Dat is best wel veel. En je ziet gewoon, als dat uit de handen wordt genomen, dat het dan al een heel stap minder is. Dus dat is ook een beetje ontzorgen.
Dus ja, door over dit te vertellen en doordat ze dit zien en doordat er organisaties zijn die ze ook bij de eerste stappen kunnen helpen, dat is wat helpt en dat is wat er nodig is. Hebben jullie ook foldermateriaal of waar kun je jullie vinden? Ja, ik weet het maar. Je kan ons vinden op de Paterstraat 24A. Nou, je kan naar onze website toe gaan, www.sdiz.nl. Daar staan onze contactgegevens op. En daar vindt u ook wat informatie over de organisatie. En iedereen wordt van harte uitgenodigd om te bellen. We plannen graag een vrijblijvend gesprek in. Al gaat het maar over informatie of over wat de mensen willen weten. En iedereen is van harte welkom. Ja, we hadden het daar van tevoren even over, Zacharia. En eigenlijk, je zei al, mensen hebben vaak maar één vraag. Maar misschien zelfs als ze nog niet eens een vraag hebben, gewoon even komen. En wat kunnen jullie nou allemaal bieden? Want er is eigenlijk zoveel meer. En dat geeft Hatjan eigenlijk heel mooi aan. Dat er eigenlijk, als je eenmaal weet waar je het kunt vinden, dat er eigenlijk heel veel voordeel bij zit. Ja. Ja. En ik denk ook wel, wat Hatjan vertelt over zijn vader, zo gauw als die gaat vertellen dat het fijn is dat er hulp is geweest. Ja, dat is wellicht ook een hele grote stap voorwaarts. Ja. Dus die jonge mensen, even zo. we praten niet zo vaak met elkaar. Maar jonge mensen hebben een soort aanstekelijke enthousiasme, zeg maar. Ja. Misschien, ik benadruk het woord jong, maar eigenlijk is het gewoon dat enthousiasme. Dus leeftijd varieert natuurlijk. Maar ook bijvoorbeeld zo'n Jan, daar heb je ook mee gepraat. Die heeft ook zo'n aanstekelijke enthousiasme. Dus in de leeftijd zit het niet, maar dat is dus wat ik bedoelde met dat energieke, zeg maar, dat wat mijn ouders goed doen. Ja, want dat is misschien wel goed om te vertellen, Hatjan. Je ouders wonen al meer dan 50 jaar hier in Venray, hè? Ja, precies. En zijn ook altijd werkzaam geweest, beide in het bedrijfsleven. Dus het zijn echt mensen die hier ook de ontwikkeling hebben meegemaakt en de wederopbouwen, laat ik het zo maar zeggen. Want 50 jaar is niet niks. Dus dan is het ook fijn om op die manier te ervaren van, er is ook nog een stukje waarin nog zorg geleverd wordt, ook binnen onze eigen cultuur. Hè? Ja, dat is... Hoe is het met de tijd? Want zitten we aan 8 uur? Oh, zo wat wel. Kijk, het snel. Ja, als je eenmaal bezig bent, dan is het werkelijk geweldig. Wil jij de afsluitend woordje doen naar de heren? Nicole? Hatjan en Zacharia, hartstikke bedankt voor jullie openheid en informatie. En wellicht hebben wij samen zo een klein beetje bij kunnen dragen aan dat we elkaar allemaal beter kunnen vinden. Dat zou fijn zijn. Ik ben erg geïnspireerd door jullie beide verhalen over... En dat komt eigenlijk wel elke uitzending, vind ik, terug, of elk café. Hoe belangrijk het is om respect voor elkaar te hebben en je in te leven in de ander. En als we dat allemaal doen, dan wordt denk ik de wereld ook meteen een stukje mooier. Dank u wel dat we hier mochten zijn. Dank je wel. Heel erg bedankt. Misschien, daar schiet me weer wat te binnen. Ja, dat is meestal maar zo met mij. Ja, daar begint al aan te wennen, hoor, Nicole. Voor de mensen thuis, het Alzheimer Café is dus ook weer live. Er mogen 30 mensen aanwezig zijn. En u kunt zich opgeven als u de volgende keer zelf aanwezig wilt zijn. Dat kunt u doen, wat Nicole toen straks al zei, bij coördinator Joke Halmans. Nou ja, de gegevens staan regelmatig in de Pelemaas en op YouTube komt het nog regelmatig naar voren. En Facebook en wat hebben we nog meer voor kanalen? Ja, dat allemaal. In ieder geval, dat is heel belangrijk om te vertellen. En dat we 12 juli zijn we dus weer live. Hè? En dan is het de ontmoeting. En de ontmoeting, dat is normaal dat weet jij nog niet eens, hè? Normaal zingen wij altijd in juli en augustus. En dan is dan gezellig aanwezig zijn. Nou mogen we dat nog niet. Dus dan doen we dat in de zin van ontmoeting. Maar gewoon mensen weer hier te zien, zoals hier nu aanwezig, is gewoon geweldig. Er is weer een start gemaakt. Yes? Oké. Dus 12 juli om 7:30, dan is het hier te doen. Maar om 7 uur gaat het al open. Dus dan bent u daar al welkom. Nou, Nicole, jij echt het eindwoord. Hartstikke bedankt voor het kijken allemaal. Het online café sluiten we nou af. We blijven hier nog met z'n allen even napraten. Wij zien jullie graag in juli weer terug. En wensen jullie voor tot die tijd een hele mooie zonnige tijd.
Tot de volgende keer. Dankjewel.